Goedenavond, dames en heren. Welkom in het Alzheimer Café hier in de Kemphaan in Venray. We hebben ook een heel mooi thema met onze Lucas Dufner, maar die gaat zich dadelijk zelf verder voorstellen, over het nieuwsgierige brein. Nou, ik ben wel zelf heel nieuwsgierig wat jij gaat vertellen zo dadelijk. Ja. Maar leuk dat jullie er allemaal zijn. Het is ook wel heel erg leuk, vind ik, om het voor zoveel mensen te regelen vanavond. Even over vanavond. Het is ietsjes anders als normaal. Normaal doen Catherine en ik een vraaggesprek met de gast. En dan hebben we even pauze en daarna mag iedereen zelf vragen stellen of opmerkingen maken. Dat vraaggesprek, dat is er vandaag niet. Want Lucas naast ons, die weet heel goed zelf wat hij wil vertellen. Dus het is vanavond in een ietsjes andere vorm. Hij gaat een ongetwijfeld zeer boeiend verhaal vertellen. En dan hebben we even die pauze. Het is goed, denk ik, om heel eventjes stil te staan bij iets anders. Ja, dat is Sjaak Moors. Sjaak Moors is eigenlijk van het eerste uur van het Alzheimer Café in Venray. Dat bestaat 15 jaar. Binnenkort hebben we daar in november ook feest over. En Sjaak Moors is 24 augustus overleden. En ja, dat was gewoon een trouwe, geziene gast. In juli was hij nog aanwezig. Dan hebben we altijd de vakantietijd. Vaak gaan Alzheimer cafés dicht. Maar hier in Venray doen we dan altijd toch iets organiseren. En dit keer was het dan spellen en dergelijke. Maar goed, Sjaak was toen nog voor de laatste keer in ons midden. Dus vandaar dat we dat toch nog heel even naar voren willen brengen. In memoriam. Sjaak, rust zacht. En dan denk ik dat we nu overgaan naar jou, Lucas. Succes, zou ik zeggen. Ja, dankjewel. Wij zetten ons daar ginder neer en dan kun jij hier verder. Ja, ik ga nu starten. Ja. Veel plezier. Ja, dankjewel. Ja, hallo allemaal, heel goede avond. Voor mij is het ook de eerste keer hier in een Alzheimer Centrum. In het Alzheimer Café, sorry. En ik ben heel blij dat er zoveel mensen zijn. Mijn naam is Lucas Dufner. Ik werk als promovendus binnen het Alzheimer Centrum Limburg. Dat is deel van het Maastricht Universitair Medisch Centrum, het MUMC. En ja, ik zal vanavond graag iets willen vertellen over het werk dat wij doen binnen het Alzheimer Centrum. En ook de rol die een mentaal en sociaal actieve leefstijl voor dementie kan spelen. Ja, zoals u waarschijnlijk al gehoord heeft, kom ik oorspronkelijk niet uit Nederland, maar ik ben opgegroeid in het zuiden van Duitsland, hier naast Freiburg. Ik weet niet of u dat kent, of u daar ooit geweest bent. Het is een hele mooie streep, maar hier is het natuurlijk ook heel mooi. Ja, ik heb gestudeerd aan de Rijksuniversiteit Groningen, aan de Universiteit Leiden, voordat ik was begonnen nu in het Alzheimer Centrum. En ja, van deze verschillende taalinvloeden is een heel rare accent ontstaan die misschien soms moeilijk te verstaan kan zijn. Dus als u moeite heeft mij te verstaan, of als ik soms rare woorden gebruik die u niet kunt verstaan, dan trekt u dan gewoon aan de bel, dan kan ik even stoppen of dingen misschien op een andere manier uitleggen. Ja, ik heb een achtergrond in neuropsychologie, dus ik ben geïnteresseerd in het brein. En ja, ook in het menselijke gedrag. Dus hoe het brein in verband staat met het gedrag, maar ook hoe het gedrag het brein kan veranderen. En ja, dit pas ik toe tot onderzoek naar dementie. En ja, binnen mijn promotieonderzoek dat in 2020 is begonnen en nog tot 2024 loopt. Ja, binnen het Alzheimer Centrum doen we naast ons klinisch werk in de geheugenpolie ook wetenschappelijk onderzoek. En ons onderzoek kan worden ingedeeld in 3 aandachtsgebieden. Aan de ene kant zijn we geïnteresseerd in risico en preventie. Dus wat zijn de factoren die bepalen of iemand dementie krijgt of niet? Deze willen we identificeren en dan ook juist gebruiken om het risico op dementie
te verkleinen. Verder zijn we geïnteresseerd in diagnostiek en ziektemechanismen. Dus we willen weten wat er eigenlijk precies gebeurt in het brein als iemand aan de ziekte van Alzheimer of een andere soort van dementie lijdt. Dan willen we kijken of we met geneesmiddelen in de ziekteproces kunnen beïnvloeden. Verder zijn we geïnteresseerd in psychosociale innovaties. Dus we willen weten hoe we mensen met dementie en ook mantelzorgers het best kunnen ondersteunen. Dus dit zijn onze hoofdaandachtsgebieden. En voor deze werken we altijd samen in een team van artsen, psychologen en heel veel andere wetenschappelijke medewerkers. Ja, en mijn onderzoek richt zich op de eerste punt hier. Dus ik ben deel van het preventieteam. Dat wordt geleid door Dr. Sebastian Köhler. En we zijn een heel groot team zoals je ziet. En we zijn ook in de laatste maanden, het laatste jaar heel flink gegroeid. En wij kijken naar dementie-risicofactoren. En naast deze onderzoekers hebben we ook nog leefstijlcoaches en een aantal onderzoeksassistenten die ook meedoen bij ons onderzoek. Dus nu werkt het. Ik zou graag willen beginnen met een blik naar het verleden, maar ook een blik naar de toekomst. In 1950 leefden er ongeveer 50.000 mensen met dementie in Nederland. Vandaag, in 2021, is deze cijfer bijna verzesvoudigd. Volgens Alzheimer Nederland zijn op dit moment 290.000 mensen in Nederland met dementie. Als we nu durven een blik te doen naar de toekomst, dan verwachten we dat er in 2040 zelfs 520.000 mensen met dementie in Nederland leven. In 2050 zijn het zelfs 620.000. Ja. Dus dat zijn natuurlijk verschrikkend hoge cijfers. En gezien dat er nog geen echte mogelijkheid bestaat om dementie te genezen, is het heel belangrijk om risicofactoren te identificeren en ook juist te gebruiken om dementie te voorkomen. Nu, wat bepaalt eigenlijk of iemand dementie krijgt of niet? Als je nu alle mensen met dementie wereldwijd bekijkt, dan weten we van onderzoek dat ongeveer 8% in verband staan met die genen die iemand heeft. Dus heeft iemand bepaalde genen of niet? 52% van het risico is nog onbekend. Dus van 52% weten we gewoon niet waarom ze dementie hebben of niet. Echter weten we dat rond 40% in verband staan met risico dat potentieel veranderbaar is. Dus in deze gevallen kunnen we wel iets doen. En deze 40% is waar wij ons onderzoek op focussen. Ja, en hier ziet u een aantal van deze factoren. Dus van deze factoren waar iemand wel invloed op heeft. Denkt u bijvoorbeeld aan gehoorverlies die niet behandeld wordt. Of iemand rookt of niet. Of iemand hoge bloeddruk heeft, aan overgewicht lijdt, zich weinig beweegt. Of aan depressie lijdt die niet behandeld wordt. Er zijn nog meer en daar zal ik ook later nog op terugkomen. Nu, tijdens de coronacrisis hebben we allemaal gemerkt hoe belangrijk het voor ons mentaal welzijn is samen te komen met andere mensen. Dus samen iets leuks te doen. En uit initieel onderzoek blijkt ook dat sociaal en mentaal actief zijn een effect kan hebben op het ontstaan van dementie. Echter is nog niet bekend hoe groot deze effect is en of er bepaalde sociale of mentale activiteiten zijn die beter zijn dan andere.
En dat is wat ik binnen mijn promotieonderzoek wil bekijken. Dus de naam van mijn project is Het Nieuwsgierige Brein. En we willen dus precies weten of iemand die vaker sociale of mentale activiteiten doet, een lagere kans heeft om later dementie te krijgen. Nou, wat bedoel ik eigenlijk met mentaal of sociaal actief zijn? Nou, we zijn geïnteresseerd in vrije tijdsbesteding. Dus dingen die iemand naast zijn werk doet, dus die iemand heel graag doet. Nou, denk je bijvoorbeeld aan samen koffie drinken, of spelletjes spelen, of samen een wandeling doen. Dus ja, hier de Campaan is eigenlijk het perfecte voorbeeld voor een punt waar mensen samen kunnen komen en juist deze activiteiten kunnen doen. Op dit moment bent u naar mijn praatje aan het luisteren en leert hopelijk iets nieuws. En later gaat u misschien ook nog in gesprek met elkaar. En ja, dit is ook een voorbeeld van juist die activiteiten waar wij geïnteresseerd in zijn. Hiernaast willen we ook weten wat er eigenlijk gebeurt in het brein als iemand sociaal of mentaal actief is. Dus met andere woorden, hoe zijn hersenen van mensen die mentaal of sociaal actief zijn anders van mensen die het niet zijn? Uiteindelijk willen we al onze bevindingen toepassen tot een interventiemethode, om zo het risico op dementie te verlagen. Ja, dus het project loopt nog tot 2024, maar we hebben nu al eerste resultaten die ik graag met u wil delen. We hebben bijvoorbeeld een studie gedaan en voor deze studie hebben we gegevens van een grootschalig Engels onderzoek gebruikt van 8000 mensen. Dus 8000 deelnemers had deze studie. En deze deelnemers werden in 2008 gevraagd hoe mentaal of sociaal actief ze zijn. Dus we hebben ze bijvoorbeeld gevraagd, bij hoeveel verenigingen ben je lid? Of hoe vaak ga je naar het theater? Of lees je de krant? Heb je een hobby? Ga je vaak op reis? Dus hoe actief ben je in je leven? Ja, deze mensen werden dan vervolgens opgevolgd tot 2019. Dus voor een maximale tijdspanne van 11 jaar. En in 2019 hebben we dan gekeken wie van deze mensen heeft nu dementie gekregen. En dit is wat we hebben gevonden. Dus hier ziet u de proportie van mensen die dementie hebben gekregen. Dit hier beneden, dat is leeftijd. Dus de leeftijd van de mensen. Ze zijn begonnen met 50 en ja, de oudste was rond die 100. Het blauwe lijntje staat voor de mensen die niet mentaal actief waren. Dus die in 2008 gezegd hebben, ik ga niet vaak naar het theater, ik lees niet vaak de krant, bijvoorbeeld. En het rode lijntje staat voor de mensen die wel mentaal actief waren. U ziet dat met stijgende leeftijd ook de proportie mensen die dementie hebben naar boven gaat. Zowel voor mentaal actieve als voor niet-mentaal actieve mensen. Maar je ziet ook dat er een verschil in zit. Inderdaad. Dus dat de mensen die wel mentaal actief zijn, dat er een lagere proportie uiteindelijk dementie heeft gekregen. Nou, hoeveel weiniger was dat? Dus ja, mensen die wel mentaal actief waren, hadden een 42% lager risico om dementie te krijgen. Nou, wat we ook hebben gezien, dat mensen die lid zijn in meer verenigingen, een 35% lager risico hebben om dementie te krijgen. En mensen die vaak naar het theater gaan, of naar de bioscoop, of uit eten in een restaurant, een 29% lager risico op dementie hebben.
ja, nu hebben we ons gevraagd of we deze verbanden zien. Dus of mensen die actiever zijn in hun leven een lagere kans op dementie hebben, omdat ze zich minder eenzaam voelen. We weten van onderzoek dat eenzaamheid een heel belangrijke factor is voor een heel grote aantal ziektes eigenlijk. Dus ja, daarom wouden we graag kijken hoe het eruit ziet met dementie. Dus wij hebben de mensen gevraagd, hoe eenzaam voel je je? Ja, ook in 2008. Hiernaast hebben we ze ook gevraagd, hoeveel vrienden heb je? Hoeveel familieleden heb je? En hoeveel kinderen heb je met die je ook privé dingen kunt bespreken? Dus we willen echt weten hoeveel contacten van hoge kwaliteit ze hebben, zo noemen we dat nu. Want ja, je kunt voorstellen dat dit twee verschillende dingen zijn. Je kunt heel veel vrienden hebben, maar zich nog steeds heel eenzaam voelen. Aan de andere kant kunt je juist heel weinig vrienden hebben en je helemaal niet eenzaam voelen. Dus dat wilden we een beetje uit elkaar trekken. Ja, we hebben gevonden dat het inderdaad zo is dat eenzaamheid ook een risicofactor is voor dementie. En dat mensen die zich niet eenzaam voelen een 35% lager risico op dementie hebben. Echter hebben we niet gevonden dat een groter sociaal netwerk te hebben per se beschermend is voor dementie. Nou, waarom vinden we deze verbanden? Ja, dat is een mogelijke verklaring voor onze bevindingen is dat als u sociaal actief bent, dus als u later een gesprek heeft met iemand hier, dan lijkt dat misschien voor uzelf heel gemakkelijk, maar uw brein moet eigenlijk heel hard werken. Je moet naar die andere persoon luisteren, je moet een antwoord formuleren, je moet misschien zelfs achtergrondgeluiden juist uitfilteren. Voor je brein is dat heel hard werk. Dus het kan zijn dat er door deze prikkels voor je brein iets gebeurt dat tot zekere hoogte beschermt tegen dementie. En wat precies dat is, dat wilden we ook graag uitvinden. Dat is een andere studie die we hebben gedaan, waar we nu nog steeds mee bezig zijn. Dat is een zogenoemde systematische literatuuronderzoek. Dus dat is een onderzoek waar we naar heel veel verschillende studies kijken en de resultaten van deze studies dan samenvatten en vergelijken. Ja, dat hebben we gedaan en we hebben 36 studies geïdentificeerd gevonden die naar het verband tussen sociaal en mentale leefstijl en de structuur van het brein hebben gekeken. En hieruit blijkt dat bepaalde regio's in het brein, dus bepaalde gebieden, iets groter zijn in mensen die heel vaak sociaal of mentaal actief zijn. Dus ja, een van die regio's is een gebied dat wij de hippocampus noemen. Dus het wordt zo genoemd omdat het woord hippocampus, dat betekent zeepaard in het Latijns. En de structuur lijkt een beetje op een zeepaard. En ja, als je nu het brein bekijkt, dan bevindt zich deze structuur vrij diep in het brein. Hier onder de slaaplap, de zogenoemde slaaplap of slaapkwap, sorry. Of temporale kwap, ja. Ja, dat is het Duitse woord, dat is Schläfenlappen, daarom komt het soms door elkaar. Ja. Ik heb hier ook een klein filmpje, dat is van mijn eigen brein. En ja, we zullen zo meteen van die kant naar die kant door mijn brein doorkijken. En dan kan ik u even laten zien waar zich de hippocampus bevindt. Als hier alles lukt. Verder. Ja. Dus ja, we zijn nu eigenlijk bijna in het middenpunt van mijn brein. En de hippocampus die bevindt zich ongeveer
kunt u het zien? Ja, hier. Ik zal het even met mijn laserpointer aantonen, dat is gemakkelijker. Ongeveer hier. Ja, dus de hippocampus is onder andere verantwoordelijk voor het opslaan en weer naar boven halen van informatie in het geheugen, van het geheugen. Dus ja, de hippocampus speelt ook een heel belangrijke rol in de ziekte van Alzheimer. Dus ja, dat zijn wel interessante bevindingen. In andere verklaring, die misschien naast deze ook nog het geval is het mogelijk dat door mentaal of sociaal actief zijn, uw brein leert op een efficiëntere manier te schakelen. Dus u heeft een hele grote aantal van zenuwcellen in uw brein. En deze zijn allemaal met elkaar verbonden en altijd aan het communiceren. En het kan zijn dat door deze mentale en sociale prikkels deze communicatie op een efficiëntere manier gebeurt. En ja, dat door deze compensatie dan de schade die ontstaat door de ziekte van Alzheimer bijvoorbeeld langer kan gecompenseerd worden, zodat iemand langer zonder symptomen blijft. Ja, nee. Nu, wat moet u nu met deze informatie? Ja. Actief blijven. Ja, ik heb 3 hoofdboodschappen voor u. Boodschap nummer 1. Houd u bezig en blijft u nieuwsgierig. Ja? Blijft u spelletjes spelen, naar buiten gaan, samen iets leuks doen. En hierdoor uw brein prikkelen. En hetzelfde klopt ook voor sociale contacten. Doe iets leuks met je vrienden, met je familie. Bijvoorbeeld naar de bioscoop of naar de campaan. Dat is misschien een goed voorbeeld. Samen koffie drinken. Blijft die komen naar Alzheimer cafés. En een derde punt nog, die ook heel belangrijk is. Gaat u het gesprek in over eenzaamheid? Dit betreft natuurlijk niet alleen uzelf, maar wij als maatschappij zijn ook voor elkaar verantwoordelijk natuurlijk. Als u nu bijvoorbeeld een buurman of een buurvrouw heeft waar je denkt, oké, die heb ik nu al heel lang niet meer gezien. Ja, belt die dan gewoon aan. Want eenzaamheid is iets wat we vermijden kunnen en waar wij als maatschappij samen aan moeten werken. Ja, nu heb ik heel veel verteld over mentaal of sociaal actief blijven, maar er zijn natuurlijk ook nog andere dingen die je kunt doen. Wij hebben in totaal 11 risicofactoren geïdentificeerd en deze allemaal samengevat in de Lifestyle for Brain Health of Libra-score. Je ziet ze, dus hoge bloeddruk, overgewicht, roken, depressie, weinig bewegen, dus sociale mentale activiteiten, daar heb ik net over gehad. Te hoge cholesterol, nierziekte, alcoholconsumptie of een gezonde voeding. Ja, er is nu heel veel informatie, maar we hebben dat veel gemakkelijker, want we hebben ook een app ontwikkeld die iedereen kan downloaden. Op basis van deze Libra-score. En de app die noemt Mijn Brain Coach. En die is gratis verkrijgbaar in de App Store. En Mijn Brain Coach laat u zien, aan de ene kant, hoe uw persoonlijk dementie-risicoprofiel eruit ziet, maar ook waar er nog ruimte is voor verbetering. Dus wat precies u kunt doen om uw hersengezondheid te verbeteren. Ja, ik heb ook screenshots mee voor u, om u even te laten zien hoe dat eruit kan zien. Dus als u die app downloadt, dan heeft u eerst een heel korte vragenlijst die u kunt invullen. En op basis, dus daar werd u dan gevraagd bijvoorbeeld, hoe vaak gaat u naar buiten, hoe is uw voeding, heeft u bepaalde ziektes. En op basis hiervan krijgt u dan
uw persoonlijk risicoprofiel. Dus dat is nu voor mij. Ja, het blijkt dat ik nog aan mijn mentale stimulatie naast mijn werk moet werken. Dat kan wel zijn. En dat mijn voeding ook niet zo goed is. En daar ben ik zeker dat het klopt, omdat ik veel te veel snoepjes eet. Dus ja, nu heb ik de mogelijkheid om één van die twee als actief thema te kiezen. Ik heb in dit geval voeding gekozen. En nu krijg ik informatie waarom voeding zo belangrijk is voor onze hersengezondheid. En ook wat precies ik nu kan doen. Dus daar heb ik, elke dag krijg ik nu een push-up notificatie, dus een klein berichtje op mijn gsm, waar ik een noot kan kraken. Ja? Als u dan hierop drukt, dan wordt die noot gekraakt. En ja, als compensatie voor het kraken van die noot krijgt u dan tips voor hoe u dit bepaald thema aan kunt gaan. Dus ik heb bijvoorbeeld vandaag een recept gekregen voor een maaltijd die gezond is voor mijn brein. Dus dat is alleen een voorbeeld. Ja, nu zou ik ook nog graag willen vertellen hoe we dat alles gaan toepassen, wat onze plannen zijn voor de toekomst. Ja, een heel belangrijk punt voor ons is die verspreiding van kennis hierover. Want mijn collega Stefanie van Asbroek, zij heeft een studie gedaan van hoeveel mensen er eigenlijk van weten dat er wel iets te doen valt aan het dementierisico. En ze heeft gevonden dat het eigenlijk niet vele mensen zijn. Dat er rond 35% van mensen waren die überhaupt gezegd hebben dat ze denken dat er iets te doen valt. Echter heeft hij ook gevonden dat een campagne waar de mensen informatie over deze factoren hebben gekregen, geholpen heeft om een bewustzijn te creëren. Dus na deze campagne hebben meer mensen gezegd dat er wel iets is dat u kunt doen. Dus de verspreiding van kennis is iets wat heel belangrijk is voor ons en waar we verder aan willen werken. Maar er zijn nog andere projecten. Dus ik had het daarnet over eenzaamheid. En één project waar we eenzaamheid in willen tackelen is het Profile-project. Dat staat voor Prevention of Loneliness of Older People in the EU-region. Dus het voorkomen van eenzaamheid in oude mensen in de EU-regio. En dat is in samenwerking tussen België, Nederland en Duitsland. En één punt, dus één belangrijke punt, één belangrijke vraag die Profile wil beantwoorden is wat wij als maatschappij samen kunnen doen om eenzaamheid te voorkomen en ook te bestrijden. Ja, dan is er ook nog FingerNL, dat binnenkort van start gaat. En dat is een grootschalig onderzoek dat ook in verschillende plaatsen in Nederland plaatsvindt. En mijn collega Leon Soons werkt eraan. En in FingerNL kijken de onderzoekers wat de effecten zijn van een leefstijlinterventie die 2 jaar duurt. Dus, en dat is ook vrij intensief. Dus die mensen die daar deelnemen krijgen bijvoorbeeld, ze moeten zo en zoveel keer per week sporten, krijgen voedingsadvies of ook cognitieve training. En één belangrijke punt is ook dat sociale contacten bevorderd worden. Dus de mensen krijgen suggesties wat ze samen kunnen doen of wij organiseren zelfs bijeenkomsten of gewoon leuke dingen die de mensen samen kunnen doen. Dan is er ook nog het zogenoemde Abort-project. Dat is ook een project dat aan verschillende plaatsen in Nederland wordt uitgevoerd. En in Maastricht werkt mijn collega Lotte Treun aan Abort.
En zij kijkt hoe leefstijlinterventies kunnen worden toegepast in de geheugenpolie. Dus als mensen nu naar de geheugenpolie komen met zeggen dat ze geheugenklachten hebben, dat wij deze mensen best mogelijk advies kunnen geven voor hoe zij hun leefstijl kunnen verbeteren. En wat die effecten hiervan zijn. Nou, als u ons werk wilt steunen, dan kan dat natuurlijk. En daar zijn we ook heel blij mee. Komende vrijdag bijvoorbeeld hebben we een wandelactie waar we samen met het hele team van het Alzheimer Center 20 kilometer gaan wandelen om aandacht te krijgen voor dementie en ook om geld te verzamelen voor ons onderzoek binnen het Alzheimer Centrum. Dus ja, onze motto is samen vooruit met dementie. Ja, nu heb ik over de laatste 25 minuten, half uur, ik weet het zelfs niet meer, vrij veel verteld. En het is goed mogelijk dat u daar ook vragen over heeft. En ik hoop dat u ze ook stelt. En na de koffie, ja. Ze mogen het inderdaad de vragen stellen straks. Want we hebben van die blokjes met pen op de tafels liggen. Zodat inderdaad die vragen opgeschreven kunnen worden. Super. De mensen mogen het zelf naar voren laten komen als het ware, de vraag. Maar het kan ook dat wij als gespreksleiders dat voorlezen. Ja. We kijken heel eventjes wat het meest handige is. Dus daar komen we op terug. Het is in ieder geval heel duidelijk, tot nu toe, actief blijven. Ja. Op mentaal gebied en sociaal gebied. Ja. Nou, dus ik ben heel benieuwd wat voor vragen er dadelijk aan jou gesteld gaan worden, Lucas. Ja. Het is nu in ieder geval goed om te horen dat we met het Alzheimer Café op heel veel punten al goed bezig zijn. Definitief, ja. Laten we dit blijven doen. Zo zeker. Lucas, hartelijk dank voor dit zeer bijzondere en indrukwekkende verhaal. Ik denk dat veel mensen vragen hebben, die gaan wij dadelijk hier nog stellen. Maar voor de kijkers thuis ronden we nu af. Wij willen jou bedanken. Ik denk dat iedereen er heel erg veel van opgestoken heeft. En er komt vaste informatie in het beeld waar mensen meer kunnen zoeken van de dingen die jij allemaal hebt verteld. Ja. Ja, en anders kunnen ze altijd nog terecht bij Joke Halmans, de coördinatrice van het Alzheimer Café Venray. Misschien is het ook goed om te vermelden dat we 11 oktober wederom het Alzheimer Café hier vanuit de Kempaan hebben. En ik lees het heel even op. Het gaat dan over het thema ondersteuning voor de mantelzorg en waar is nog behoefte aan. Je hebt bijvoorbeeld synthese met bordje vol of je hebt de danssalon. Nou, dat soort onderwerpen worden dan naar voren gebracht. En ja, ieder is weer van harte uitgenodigd bij deze. Beste mensen, voor nu een fijne avond nog en bedankt voor het kijken.